Ekkel is het striem in waaioord. Bij de supermerken, bij Gelies Roenom en Ljouwert, is het de hele dag druk. Toch binnen de winkels er wel op berekenen. Liekers deze pois in de week uitloon. De laatste dag voor de crisis, dat is een traditionele drukte, of net? Ja, het is gewoon gezellige drukte. We hebben alles hartstikke mooi in de macht. En de mensen komen mooi gelijkmatig, dus ja, we zijn er helemaal klaar voor. De kaas, tapaschoten. Nee, dat Wat wordt het meest verkocht? Met name rollades, gourmetpakketten, ja, verse groenten, stokbroden. Ja, echt traditionele kerstartikelen. Zo'n 100 supermerken in Nederland binnen een van de crisisdagen ook nog hiepen. Meesten willen graag vaste producten kopen, zei de redenaasje. De pois is wel sticht. Wat vind je ervan dat de consument in de meer te komen wordt? Dat de winkels ook weer hiepen binnen van vaste producten op crisisdagen? Ja, ik heb er zelf niks mee eigenlijk. Ik denk, ja, de kerstdagen, jongens, laten we die houden zoals ze zijn en zo vieren. Maar ja, je ontkomt er toch niet aan. Zie, we zijn ook iedere zondag zijn we ook al geopend. Dat gaat steeds verder. En van zulke zien klanten liek je het echt neer te vinden. Nee, dat vind ik niet leuk. Vind je niet leuk? Nee. Daar zou je ook geen verlet van hebben. Volgens mij niet. Nee? Iedereen zelf weet natuurlijk. Hè. Dat is niet verplicht tegenwoordig, maar het gaat allemaal om de omzet natuurlijk. Hè. Of dat de consumenten het zelf willen, zo vast mogelijk. Maar dit is jouw vast genoeg. Ja, vind ik wel. Winkels binnen Moornijns al dicht. En in Friesland binnen ik tweede crisisdag kwalijk hier op een supermarkt te vinden.